Nou, ik zal hem maar aanzetten nou. Heel goed. Kijk maar hoe zingt. Ja, hem kijken hoe het klinkt. Ja, mooi is dat. Nou, wie zit hier dus met Hendrik Jan Bukkers? Hallo. Ja, welkom. Bedankt. In het nederige stulpje. Wie zit hier elke keer om te kijken over de spelling, over de schrijfwijze? Onder andere, ja. Ja, en waar die zich gangs met een lesprogramma voor het Neder-Saxisch. Ja, ik ben bezig om voor basisonderwijs in het Neder-Saxische taalgebied een lesprogramma te maken. En toen kwam ik dus op een gegeven moment, kom je dan uit met onderwijs bezig, kom je vanzelf op spelling natuurlijk. Mm-hmm. Maar ja, dat is nogal, sowieso een ding. Maar voor onderwijs is dat belangrijk. Vind ik, tenminste, als je wat maakt in onderwijs, dan vind ik een uniforme spelling hebben voor het hele Neder-Saxische taalgebied. Maar het blijkt nogal een onneembare vesting te zijn. Ja, ingewikkeld en die om de neus en dezelfde kant op te kringen. Een heikelpunt. Het is een heikelpunt, ja. En, want, hoe loop je tegen? Nou goed, de medeklinkers is niet zo'n probleem natuurlijk. Over een K of een F of zo, doe je niet echt, of een L of een M moet je niet zo'n discussie te voeren. Dat is over hetzelfde. Ja. Er zijn vooral een aantal klanken die in het Nederlands niet bestaat. In het algemeen Nederlands. En er is eigenlijk nooit een eenduidige afspraak over gemaakt. Een klank als een A of een E. De A van het Franse woord freule of zo. Een freule schrijf je met een E. Maar iedereen weet dat het een Frans leenwoord is. Dus dan is er geen discussie over. Maar ik vind dat hij in Neder-Saxisch iets wil schrijven, dan moet je voor die klank een teken verzinnen, of een teken hebben. En dan ben je een hele hoop mensen die vinden er van alles van, en die hebben er van alles van gevonden in het verleden. Maar er is nog niet echt een consensus bereikt. Dat is heel lastig. Ja. Dus vandoor dat ik dacht, ik ga mijn licht eens opsteken bij iemand die er echt verstand van heeft. En dat ben ik. Oh. Of in ieder geval zich er heel erg in verdiept heeft. Ja. Ja, dit is inderdaad, wie zit daar denk ik voor 2 jaar terug mee begonnen met een Neder-Saxische schrijfwijze. En wie zit er nog altijd over aan disten. De meeste dingen hebben we wat ondergebracht. En bepaalde punten hoe vragen al we hebt, die kun je al wel redelijk herleiden. Maar er zitten altijd nog wat dingen, je kunt de intuïtie niet echt volgen hierbij. Want het is heel, hoe zeg je dat? Je moet echt ook hoe wat verdiept in hoe de waarde vandaan komt. Ja, intuïtie is natuurlijk per definitie niet objectief, hè? Nee, daarom. Heeft zijn eigen intuïtie en gebaseerd op niks meestal. En zeker met zo'n onderwerp als ons plat, zeg maar de oerdialect is weer als de familie. Dus je vindt andere dingen belangrijk om te benadrukken als ik in de schrijfwijze. Nou, en als je dan denkt dat ze weer allebei hoeveel kilometer zit er tussen? Je zit die vandaag in een jacht, dus je hebt de zin hoe lang als het doen. Nee, 20 kilometer of zo, dat is maar een heel klein stukje. Ja, nou. Dus er vind je een wel van verschil, maar bij nog gewoon oude 200-300 kilometer, wat er daar al een variatie kan zitten. Plus dat ze weer nog beïnvloed ziet door het Nederlands, wat ook heel groot een stempel even druk op ons dialect. En de Duitsers hebben dat niet. En die weet toch met de Duitsers om de tafel kunnen. Dus ja, dan gaat het dan mis. Maar ik heb dat natuurlijk een aangekondigd op Twitter. Hoe zat het toch? Ik zal het even laten zien. Er was trainen dit vraag. Hoe kom je tot een eenduidige schrijfwijze waar iedereen het over eens is? Dat vroeg Catharina Hart. Catharina Hart, de Wijkersloot. En Catharina woont zelf in Denemarken. Daar weet ik dan toevallig. Oh, dat wist je. Ja. Dat is dus een heel lastig punt. Vooral het laatste stuk van de zin waar iedereen het over eens is. Ja. Het is heel lastig. Ja, daar heb ik al tegen ingebracht. Zelfs over de schrijfwijze van het Nederlands is iedereen het nog niet eens. Dus. Maar je hebt het witte beuken en je hebt groene beuken. Volgens mij. Dus. Ja, nee, en er bent in de afgelopen jaren natuurlijk een hele hoop initiatieven geweest om dingen te veranderen. Ja. Sommigen wordt de deur gedrukt en anderen niet. En 90 meer Nick is er ook aan een keer een spelling. Ja, in de jaren 70 is er een hele club geweest die wel heel fonetisch Nederlands schreef. Academie met elkaar. Ja, een soort van een soort hippie gedachte. Ja. Of tenminste, ik kreeg een heel erg hippie gevoel bij. Commune met elkaar.
Nee, Maar nee, dat is heel lastig. Maar ik denk wel dat het moet. Dat hij in onderwijs bezig wilt. Dat je kunt in onderwijs, vind ik, in een onderwijssetting niet zeggen van je doet maar wat. Nee, ja, dat is het. Maar je wordt echt gedwongen om keuzes te maken. Ja. En ik vind het heel jammer. Want het blijkt keer op keer dat er een heel groot saamhorig Neder-Saxisch gevoel is. Of een heel erg Neder-Saxisch saamhorigheidsgevoel. Dus maar net welke volgorde uit het wil zeggen. Bij ons achter de grote bekken, zeg maar. Dat is er heel erg. En het grappige is dat het zelfs uit de laatste studies, dialectstudies, hebben ze allerlei gegevens in een computer gestopt. Een uitspraak van woorden, de zinsbouw, al zulke dingen. Hebben ze allerlei enquêtes de deur gedaan, hebben ze dat in een computer gegooid en hebben ze in die computer gezegd, bereken nu eens wat nu, of er nu ergens plekken binnen voor een grote gemeenschappelijke deel is. En dan blijkt dat ook het hele Neder-Saxische taalgebied een bepaalde... Ja. Zelfs een computer rekent het uit. Dus er zit wat in het Neder-Saxische taalgebied wat een soort van eenheid is. Terwijl mensen dat eigenlijk niet goed kunt benoemen. Want mensen zijn heel erg goed in het benoemen van verschillen. Ja. Je kunt heel goed zeggen, hier in Twente zegt ze nicht en in Salland zegt ze niet en in Groningen zegt ze nijd. En foei, wat een verschillen. Ja. Daar word ik ook altijd een beetje opstandig van. Terwijl er bent een hele hoop overeenkomsten. En ik denk dat men zoekt in een hele hoop overeenkomsten. Ja. Ik ben me door in gaan verdiepen. Omdat ik natuurlijk door mee bezig ben. En als ik er wat van wil zeggen, dan moet ik me er ook in gaan verdiepen. En ik heb een hele hoop spellingswijzen naast elkaar gehaald. En het komt eigenlijk op neer dat er maar 4 meerklinkers of klinkers bent. Nee, meerklinkers. Ik haal ze altijd door elkaar. Zeker niet. Vocalen en consonanten. Ja, precies. Vocalen. Er zijn 4 vocalen die niet in het Nederlands bestaat. En dat zei ik net ook al. En door is de discussie al. En voor de rest is er eigenlijk heel weinig discussie. Of met het hele kleine discussiepunten. Ja. Maar je richt doen voornamelijk op de gebieden in Nederland. Ja, in eerste instantie wel. Want ik ben bezig om onderwijs te maken voor het Nederlandse gebied. Met het Nederlandse Neder-Saxische convenant in de hand. En dan is het leuk om Duitsland te betrekken. Ja. Of dat het benoemen dat er ook nog een heel groot stuk is. Maar het is nu nog een brug te ver, denk ik. Letterlijk. Om het hele Neder-Saxische taalgebied te betrekken. Alleen al omdat er natuurlijk 2 verschillende onderwijssystemen zijn. Ja, daar heb je natuurlijk mee te maken. Ik kan niet meer zo'n curriculum maken voor een Duitse lege scholen. Want ik heb geen flauw idee hoe dat doorwerkt. Ja, nee, dan zul je daar ook de cent van moeten krijgen. Maar dan wordt het een heel groot, een niet behapbaar project, tenminste, denk ik, in eerste instantie. Het is al vrij uniek dat dit gebeurt natuurlijk, hè? Ja, het is nog nooit eerder gezien. Want ik kan me nog goed herinneren dat we op school te horen kregen dat we netjes moesten kuien. Ja. En nu mag het mag gewoon, zeg maar. Want dat is een van de bevindingen, toch? Nou, ik heb een aantal dingen bestudeerd, onder andere het Neder-Saxische Convenant en het Europese Handvest voor de minderheidstalen en de wet op het primair onderwijs in Nederland. En de wet op het primair onderwijs zegt dat er mag lesgegeven worden in de streektaal. En dan kun je zeggen van, daar kan ik niks mee, want er zit geen verplichting aan. Maar aan de andere kant is het wel een handvat om te zeggen van, je hebt ruimte. Je krijgt van het ministerie in ieder geval de ruimte om wat te doen met dialect. Als je weet, dan kan het. Ja, hij het wilt. Dan ja, hij wilt. Bukkers zeggen toe. Ik zeg het niet alleen. Dat zegt het ministerie van Onderwijs zegt het ook. Ja, maar ze zeggen dat nooit heel hard. Dus wie moet dat nou heel hard? Nee, het is ook artikel 9, paragraaf zoveel. Ja, precies. Lid nog iets. Ja. Dat is echt mooi verborgen. Maar ik heb me van. En het staat er echt in de wet op het primair onderwijs staat dat je mag lesgeven in de streektaal, dus ook in het Neder-Saxisch. Ja, en... en het convenant, het is hartstikke leuk, maar het is een... een leugenhuls. Nou, een beetje wel, ja. Het is er steekt eigenlijk niet heel veel. Er zijn een hoop intentieverklaringen en iedereen vindt elkaar heel lief, maar er zit weinig verplichting aan. Wie zegt dan maar dat we het wilt, maar numscheden doen. Nee, en nu even de provincie Overijssel met de IJsselacademie hebben gezegd van willen we het voortouw nemen om te beginnen met het maken van een curriculum in het Neder-Saxisch. En toen heb ik gezegd van, ik wil dat wel doen, maar dan wil ik iets gaan maken voor het hele Neder-Saxische taalgebied. En dan loop je dus als eerste tegen een spelling aan en natuurlijk tegen een hele hoop regionale verschillen. En ik denk dat de regionale verschillen is praktisch wel op te lossen. Je kunt natuurlijk een soort van backbone maken, een leerlijn en die heel regionaal gewoon inkleuren. Kijk, het Achterhoeks en het Sallands en Twijns en het Drijns, die komt nog wel een keer op één lijn. Maar er zit natuurlijk de Groningers die denken van, wie zit totaal anders?
Wat zal uw antwoord dan weer? Nou, dat is dus nieuw. Er zit in Gronings een hele hoop dingen die Gronings is echt Neder-Saxisch. Ja. En net als stellingwerf. De stellingwerven die zegt ook vaak van Wühle bent heel anders dan de rest van het Neder-Saxische taalgebied. Maar dat is, dan focus je heel erg op de verschillen en dat vind ik jammer. Ik wil me heel graag focussen op de overeenkomsten. Ja, dat zeg ik ook altijd. Ja, als je hier in Riesen, we zitten hier in Riesen, wie zijn werk? En als je naar Eindhoven gaat, 3 kilometer verderop, dan zijn ze werk. Ja, maar de rest is wat hetzelfde. Je zingt niet in één keer trabajo of zo. Nee, precies. Het verschil is niet, het bent heel erg kleine nuanceverschil. En het is jammer om erop te focussen, denk ik. Ik zal me focussen op de overeenkomsten. Mm-hmm. Ja, dan moet je die nog in de schriefwijze zien te vangen. En ja, nou goed, ik ben nu bezig met een soort van toertje. Dus daarom zit ik hier ook bij u. Ik ga ook nog naar de Huis van de Tal in Bijlen. En ik ga nog naar de dingen Achterhoek en Liemers. Het erfgoedcentrum Achterhoek en Liemers. Die hebt de waldspelling. Mm-hmm. Volgende week zit ik bij Martin Willing in Groningen. Hoogleraar Neder-Saxisch aan de Universiteit van Groningen. Ik heb zelfs een afspraak op Urk. Met de mensen die zich daar bezighouden met het dialect. Maar ik ben benieuwd wat iedereen ervan vindt. En ik ga al die meningen verzamelen. En dan gaan we eens kijken of dat in of door als IJsselacademie of als curriculumontwikkelaars een mening over kunt vormen. En misschien kunnen we wat neus aan dezelfde kant op krijgen. En misschien kun je nog hier en daar wat moeilijkheden. Maar goed, dat zullen we maar zien. Het is ook niet zo'n ramp. Het hoeft ook niet in één keer af. Het hoeft ook niet monocular of zo. Dat maakt niet zoiets. Nee, hij een deadline gekregen. Het idee is dat eind 2020, december 2020, dat het curriculum klaar is. Okay. Inclusief de leerinhoud. Dus dat echt een lessenpakket ligt. Nou, en het idee is, wat dat vind ik nog wel even belangrijk om te vertellen. Het Nederlands basisonderwijs werkt met kerndoelen. Je hebt 58 kerndoelen, die zijn opgelegd door het ministerie. En in 7 leergebieden, bijvoorbeeld Nederlands, rekenen, Engels, oriëntatie op jezelf in de wereld en zo met er nog een aantal. Dat gaat hier echt in de lagere scholen. Dat gaat in de lagere scholen. En er staat een 58 kerndoelen beschreven. En aan de hand van die kerndoelen kan een lagere school een curriculum of een leerlijn of een methode kiezen waar ze mee gaat werken. Maar de bedoeling is dat aan het eind van groep 8 een van de kerndoelen, volgens mij uit de kop, kerndoel 11 gaat over de spelling. Er staat iets over dat elke leerling aan het eind van 8 jaar lagere scholen de spellingswijze van het Nederlands moet kennen op een bepaald gebied. En bijvoorbeeld een onderwerp in een persoonsfamilie zinskanaal, zo ik zeg het even heel globaal. Nou, en dan mag een lagere school zelf kiezen van, nou, neem ik die methode voor taal, of neem ik die methode voor taal, of pluk ik zelf alles van internet, of zo werkt het. En dan kan een onderwijsinspectie zeggen van, nou, dit is prima hoe jullie dat doet, en CITO-scores zijn allemaal goed, en jullie leveren allemaal keurige HAVO-klantjes af. Dan kan ook weer de onderwijsinspectie zeggen, ja, dat kan wel waar, iedereen bij jullie naar het gymnasium geeft, maar dat mag eigenlijk niet van. Nou, zo werkt het ongeveer. Nou, en nu is het binnen dus voor het Fries bent er ook 7 kerndoelen. Van die 58 kerndoelen binnen 7 voor het Fries. Want het is een officiële taal in Nederland en er zit een overheidsverplichting in. In Friesland dan de leren school en gaat dan mee Fries leren. Maar die verplichting is dus voor het Neder-Saxisch niet. Dus wat ik dus heb geprobeerd is een 5-tal kerndoelen te formuleren voor het Neder-Saxisch. Maar als je aan die kerndoelen van het Neder-Saxisch werkt, werk ik stiekem, of eigenlijk werk ik ook aan een kerndoel Nederlands. Zo is er bijvoorbeeld een kerndoel wat zegt over het erfgoed. De kinderen wat moeten leren over het cultuurerfgoed, cultuurhistorisch erfgoed. Daar heb ik ook een Neder-Saxisch kerndoel naast gezet. Dus niet in plaats van, ook niet erbij, maar ernaast van de leerlingen leren iets over het cultureel erfgoed in het gebied waar ze wonen. Ja. Ze leren iets over historische figuren. In het Nederlandse kerndoel is je leert iets over historische figuren en weet dat de Saxenhelden. Weet dat die te koppelen aan de hedendaagse maatschappij. Dus je kunt iets zeggen over Willem de Zwijger en dan kun je een link maken naar de. Nou, nu maar op. Nou, dat zou dus ook. Sineveldtocht. Bijvoorbeeld. Nou, dat zou je dus ook kunnen doen met de Neder-Saxisch. Die kunnen een heel mooi Hanse-steden-project gaan maken. Waar je deels, wat zelfs deels in het Neder-Saxisch aanbrengen kan worden. En dan werk je dus aan een Neder-Saxisch kerndoel, maar stiekem werk je ook aan een Nederlands kerndoel. Want die gaat iets vertellen over de cultuur en de historie van het gebied waar de kinderen wonen. En dat hoeft niet per se altijd te gaan over iets wat in Holland plaatsvond.
Ja, mag ook rustig iets zijn over de Hanze of rustig iets zijn over de slag bij Ane of nu maar andere ongelooflijk interessante gebeurtenissen uit het Nederlandse of het Neder-Saxische gebied op. Mhm. En zo kan het ook met taal. Je kunt aan spelling werken en dan kun je het Nederlands voor gebruiken. Maar je kunt ook kinderen een persoonsvorm in een zin laten zoeken in het Neder-Saxisch. Dat kan natuurlijk net zo makkelijk. Ja. En dan werk je aan dat kerndoel. Mhm. Maar je kunt natuurlijk ook tegen de leraren zeggen van 1 en 1 is in plaats ook 2. Waarom vertel je dat niet gewoon in plaats? Dan hoef je daar helemaal niet wat nieuws voor te ontwikkelen. Maar dat wat IA voorbereid hebt in uw lessenriegen, dat kun je dan ook in de plaats brengen. Ja, dat zal bijvoorbeeld ook heel goed kunnen. Wat dan wel een vereist is natuurlijk, is dat de docent in kwestie de Neder-Saxisch mag het met kunnen praten. Ja, maar hoe met hij dat? Nou, dat is heel lastig. Dus ik zal het heel mooi vinden om bijvoorbeeld ook liedjes te maken in het dialect en veel boeken. Ja. Ja, maar het is waar zo, met zo'n convenant is er dus een heel nieuw, hoe zeg je dat? Een hele nieuwe wereldgete les, omdat je vroeger nog niet kon nadenken oude lesrieren en oude lesgeven. En vuur dat er lesgeven kan worden in het plaats, moeten de docenten en de leraren die moeten ook plaats leren. En die moeten daar op een bepaalde wijze in bekwaam mee. Nou, ik weet dat er maar daar kom ik dus naar achter, want ik ga nog naar het Huis van de Taal in Bijlen. Is in Drenthe is er in ieder geval één PABO-opleiding die zich bezighoudt met het Neder-Saxisch. Die verplichten alle studenten om in ieder geval 1 keer les te geven in het Neder-Saxisch in hun stage. En je ziet dat zowel studenten als leerlingen er heel enthousiast op reageert. En in Drenthe is er al een hele hoop lesmateriaal. Ik ben dan een hele hoop mensen die hebben boeken geschreven, voorleesboeken in het Neder-Saxisch, liedjesboeken, cd's opgenomen. Er gebeurt al een hele hoop met het Neder-Saxisch. Maar dat is omdat er een hele grote club zit met enthousiaste mensen die het Drentse warm hart toedraagt. En dat is een Salland. Niet heel? Nou, ongeveer wel, ja. Ja. Maar wat het punt is, in de Achterhoek bent ook wel een succesinitiatief. In het Achterhoek zit ook een PABO die zich daarmee bezighoudt. En dat is hartstikke leuk. Maar wat het jammer daarvan is dat het allemaal heel regionaal en redelijk kleinschalig is. En ik zou het zo mooi vinden om iets te maken voor het overkoepelend. Wat overkoepelend is. Denk je nog dat je daarvoor nu doe popsterren status wat mij kunt? Dat die daar wat aan biedringt op hoe manier? Nou, wat we met Bukkers in ieder geval doet is wie maakt de taal minder oudbollig en minder folkloristisch. Ja, maar je drukt het wel in een bepaalde hoek. Nou ja, wie wordt in een bepaalde hoek gedrukt? Het is heel grappig, maar ook ergelijk, tegelijkertijd ook erg ergelijk. Als je in dialect zingt, dan word je direct in het hoekje boerenrock gedrukt. Ja. En dat vind ik heel raar om een beroepsgroep aan te verbinden. Ja. Ik ken bij ons in het dorp ook mensen die fietsenmaker zijn, of winkelier, of bakker, of loodgieter, of leraar Nederlands, die praten allemaal Neder-Saxisch. Maar wie maakt geen bakkersrok en ook geen fietsenmakerrok? Nee. Dus wie maakt ook geen boerenrok? Wie maakt geen rock speciaal voor... Nee, je maakt rock and roll. Wie maakt rock and roll en wie zingt in onze eigen taal? En dat valt me ook op, ja. ZZ Top maakt ook rock and roll in hun eigen taal. En de Rolling Stones doet het ook. Ja. En André Hazes maakt ook popmuziek in zijn eigen taal. En de Rammstein maakt ook muziek in hun eigen taal. Ja. En dat is Duits of Amsterdams of Neder-Saxisch of Engels, wat ook Saxisch is. En dat heeft niks met boeren te maken. En ik heb niks tegen boeren. Dat is een hartstikke mooie beroepsgroep. Maar ik heb ook niks tegen bakkers. Ik heb ook niks tegen accountants. Nee. Ik heb ook niks tegen vertalers. Zo. Daar heb ik niks tegen. Dus het is ook niet zo normaal. Die sprong natuurlijk wel op de bres voor de boeren. Maar ik voel helemaal niet zo de behoefte om dat te doen. Om voor een bepaalde beroepsgroep op de bres te springen. Nu is boeren natuurlijk wel een geuzennaam, dat snappen we ook wel. Mensen, het is een bepaalde levenshouding. Wordt vaak boeren genoemd. En wie woont hier natuurlijk wel vullen tussen de boeren. Ja, maar aan de andere kant heeft het ook een negatieve bijklank. En dat vind ik jammer. Want in de Randstad ben je niet gauw een boer, ben je vaak een domme boer. En dan kun je denken dat is een heel erg jaren 70 gedachtegang. Maar dat zit er nog steeds in. Ja. Wie kreeg nog heel vaak met Bukkers te horen. Nou jongens, een hele toffe single. Maar we gaan hem niet draaien, want het is ons te regionaal. Ja, dat is het helemaal niet. En dat is natuurlijk klinkklare onzin. Maar ook in het Westen zoekt ze ook wat beer. En in het Westen hebben ze ook wat veers. Nee, maar goed, Kensington is ook een regionale band, want die komt ook uit een regio. Ja. En Bluff komt uit Zeeland. Dat is ook een regio, dat is ook heel regionaal. Ja, daar viel me ook wel op, en er wordt ondertussen, er wordt in 8 van de 12 provincies wordt de Neder-Saxisch gepraat. Dus het is veel meer als... 8, ja? Ja. Groningen. Ja. Drenthe. Overijssel. Gelderland. Flevoland. Waarop Urk praat. Ja.
in Utrecht. Want de Neder-Saxische taalgrens hult op bij het Gooi ongeveer van oorsprong. Ja. En zelfs in Huizen, wat Noord-Holland is, het is bijna Uiterstorm door, maar dat praten van oorsprong een Neder-Saxisch dialect. Dus dat bent 8 provincies. Maar goed, wie zit in de meerderheid? Nu rek ik de grenzen graag weer op. Maar in principe kun je zeggen van Groningen, Drenthe, Overijssel, Gelderland met 4 provincies. En Friesland natuurlijk. Je vergeet Friesland. Er is een heel stuk van Friesland was ook nog. Ja, stelling Neder-Saxisch praten. Dat zijn ook de 5 provincies die het Neder-Saxisch convenant hebben ondertekend. En Urk wordt overslang. Dat is jammer, want dat praat ook Neder-Saxisch. Ja, een hele levendige dialectkring. Middag, ja. Ze zijn allemaal trots op hun eigen taal. En Urk viel altijd onder Overijssel, maar valt tegenwoordig onder Flevoland. Dus Flevoland is er ook bij. Waar ben ik nog? Wie waren bij Boerenrock? Nou, wie maakt dus geen Boerenrock? Maar wat wel doet, stiekem, is wie maakt de taal wat hipper. Wat je vaak ziet, en daar kom ik nu tegen, toen ik aan deze klus ben begonnen, een hele hoop mensen die zich bezighouden met Neder-Saxisch en met dialect, die hebben doet dat vanuit een soort van historisch perspectief. Ja. En je bent heel erg bezig met de folkloristische kant van het verhaal. Ja, en de oude klompenstampen. Folkloristische klompenstampers noem ik het altijd, ja. En dat vind ik jammer, want het dialect, als je het zo benadert, dan maak je er een dode taal van. En dan maak je het per definitie zeer onaantrekkelijk voor de jeugd. Ja, juist. En dan werk ik denk ik in plaats van, dan streef je op doel voorbij, maar dan werk je het uitsterven juist in de hand. Ja, ik heb veel meer op welgesproken. Ik was een keer een plaatje gemaakt met een grote badje in de grond. Onze sprake is een werktuig en geen museumstuk. Nee, dat is het. Nou, we willen zingt met bukkers in het Neder-Saxisch. En dat is gewoon de taal die we spreekt, die we gebruikt alle dagen. En je merkt dat de jeugd dat heel tof vindt. Ook jeugd die van nu uit geen dialect meer krijgt, die vindt het heel mooi. En dan komt dat samenhorigheidsgevoel, wat toch stiekem is, zonder dat iedereen dat goed kan benoemen. Mensen in het Neder-Saxische taalgebied hebben een soort van samenhorigheidsgevoel. Ja, het is een bepaalde no-nonsense holding is het. Ja, er zit een bepaalde manier van lijm zitten, hoort erbij. Kun je heel goed merken dat aan deze kant van de IJssel is er een ander soort van mensen een iets andere holding, andere lijmsholding, een manier van lijm als aan de andere kant van de grote beek. Ja. Inderdaad. En je ziet dan dat mensen zeggen van onze jongens verkopen Paradiso uit. Ja. Terwijl je zegt, wie ben van niemand de jongens? Ja, ik ben de jongen van mijn moe. Maar snap je wat ik bedoel? Ja. Maar dan ziet ze dan toch als van god, blijkbaar kan het dus. Je kunt dus met het Neder-Saxisch prima op Radio 2 elke dag 6 keer voorbij komen. En je kunt met Neder-Saxisch Paradiso uitverkopen. En je kunt met Neder-Saxisch op Concert at Sea staan. En dat draagt bij aan een beetje een soort van verhipping van het Neder-Saxisch. Het maakt het ineens niet meer oudbollig. Ja. En dat vind ik hartstikke cool om dat te doen. En dat was nooit ons doel. Ik ben gewoon begonnen te zingen. Ik heb natuurlijk, toen ik over 18, 19 was, een serieus muziek begon te maken, was dat natuurlijk in het Engels, want dat doet iedereen. Ja. En op een gegeven moment kwam ik als een soort van toeval bij Jovink terecht. En toen zag ik hoe tof het was en wat het doet met het publiek als je in een eigen taal zingt. Ja, hoe zie je daaruit terecht te komen? Dat vind ik nog wel mooi. Ik had een band Soundsurfer. Want ik was altijd groot fan van Jovink. Ja. Dus ik heb hoe wel te zien. Dus. Nee, ik zat Soundsurfer had ik opgericht. Dat was een Engelstalige band. En die opereerde vanuit Tilburg. We zaten toen op de Rock Academie in Tilburg. En dat was natuurlijk in het Engels. En dat liep allemaal hartstikke goed. Platendeal en Tour de Europa en zo. En allemaal festivals en grote shows. Dat was echt hartstikke tof. Op een gegeven moment werd dat wat minder. Dat was wat lastiger. Op een gegeven moment werd het wat lastiger met Nederlandse popmuziek. En toen was het nog heel erg zo, als je niet op de radio kwam, dan eigenlijk weinig tot geen bestaansrecht. Dus Wule kwam wel eens op Radio 3, maar niet vaak genoeg. En op een gegeven moment kwam ik Cohen ergens tegen, van zanger van Jovink Wule doen een of andere sessie, een jam sessie. En toen zei het tegen me. Dat is Hendrik Jan Lovink. Ja, toen zei het tegen me van, goh, wie zoekt een nieuwe gitarist, weet je nog iemand? Toen zei ik, ja, ik. Heel impulsief. Hij zegt me, je hebt wel een hele toffe band. Ik zeg, wel, maar de klad zit er een beetje in. Ik vind het nog wel leuk, maar het wordt wel een keer tijd voor wat nieuws. Maar zelfs Cohen zei van, je bent toch een serieuze muzikant? Ik zei, ja, ik ben heel serieus. Maar bij jullie toch ook? Ja, nee, maar jullie begon met zichzelf zo van, ja, nee, maar het is Maar Jovink. Ik zei, hoezo Maar Jovink? Hartstikke goede band. Jullie hebben 100 optredens per jaar. Jullie bestaan ervan. Het is een heel serieus business. Dat lijkt me hartstikke mooi. Ik denk dat jullie wat doen. Wat normaal, zeg maar, hebben we dan voor de 50ers van nu.
hef, denk ik. Of ik toch wel dan voor de datigers van. Ja, absoluut. Dus toen ben ik als sollicitatieprocedure ben ik een keer naar de kroeg in geweest. En ik heb geen noorden gespeeld in mijn hele sollicitatieprocedure. Want zoals ik al zei, ja, daar gitaar speel een dag gelukkig. En dat beviel hartstikke goed. Dus toen ben ik 3 repetities later stond ik op de opening tour te doen van Jovink. Dus zo kwam ik op terecht. Dat was hartstikke leuk. En een van de dingen wat Cohen heel tof vond, was die was echt op zoek naar iemand die samen nummers kon maken. Ja, en ik ben natuurlijk de songschrijver van Origine. Dat vind ik mooi te doen. De standaard 3 akkoorden schema's. Ja. Ik kon inderdaad wel vernemen dat er inderdaad iets meer gedachte in kwam. Iets meer afwisseling. Ja, nou, dat wil ik ook weer graag. Die wil dat wel wat uitbreiden naar een wat breder spectrum. Het dampen en stampen, dat is er altijd nog wel bij, maar tuurlijk wel. Het is wel wat meer afwisseling en dat vind ik wel mooi. Maar goed, ik heb dus toen Jorf 3 gedaan en toen stopte dat. Helaas, dat vond ik heel jammer. Maar goed, dat was niet anders. Ja. En toen ben ik met Bukkers begonnen. Het was eerst een normaal coverbandje. Eigenlijk meer voor de lol, was hartstikke grappig om te doen. En toen had ik toch het bloed kruipt waar het niet gaan kan. En toen ben ik toch maar nummers gaan maken. En toen dacht ik van ja, maar ik ga het nu echt niet meer in het Engels doen. Dat vind ik stom. Ik heb gezien hoe leuk het was in dialect te zingen. En hoe mooi dat is. En het sluit mooi aan bij de bezigheden als normaal coverband. Mm-hmm. En toen heeft er in een jaar of 5 zo'n soort van stiekem crossfade. Zo steeds meer nummers van normaal eruit, steeds meer eigen werk. Ja. Terwijl op een gegeven moment ook daar alleen nog maar eigen werk spelen. Ja, ik verneem altijd dat meneertje opa Benny zeg maar zelf niet zoveel heeft met Bukkers dit normaal. Helemaal niks, nee. Die vond en vindt het afschuwelijk. En waarom is dat? Ik weet niet zo goed. Ja, ik van vroeger was op een gegeven moment begonnen we als normaal coverband te spelen op plekken waar normaal die stond. En kwam de organisatie bij ons uit en die vond dat een heel goed alternatief voor normaal die wat ouder was en en wat duur en zo. En dat vonden ze natuurlijk op kantoor normaal niet zo heel grappig. Mm-hmm. Maar het is ook persoonlijk, denk ik, want ik ben getrouwd met de dochter van een van de ex-managers van Normaal. Oh, kijk. Dus hij maakt er een heel persoonlijk ding van, terwijl die veertig dus tussen die twee, die er is, die niet eens gegrond is. Overigens, heeft niks met mij te maken en al helemaal niet met mijn vrouw. Dus vind ik echt allemaal flauw dat die in zo'n alle 40 van binnen 30 jaar al betrokken wordt. Vind ik erg vervelend. Hey, maar goed, ik heb niet echt veel in de media niks over te zeggen. En dit is een podcast, dus het is ook een vorm van media. Wat breder doen men straks. Nee, maar god, ik vind het bij die flauw. Ik spreek die andere leden van Normaal, die spreek ik heel vaak. En mijn schoonvrouw ook, die spreekt ze ook heel vaak. En die hebben allemaal een enorm goede band met elkaar. Dus dat zegt al genoeg, vind ik. Alle ex-leden door mijn schoonvrouw, de manager van de Western is allemaal nog hartstikke goede vrienden. En zodoende, en ook van in de landen ken ik al die leden van Normaal heel goed. En die bent allemaal... Paul Kemper en Willem ter Horst. En Weilen Jan Manschot. Alan de Gaspieper. Ja, precies. Nou, Gaspieper heeft heel vaak met ons medespeeld. Jan Manschot heeft zelfs samen nummers meemaakt. Motte, hij is een nummer van Jan Manschot. Die kwam hem gewoon bij ons in de studio. Lekker nummers schrijven. Wel. Ja, die ideeën zat nog. Mm-hmm. Alle keer die is broezend van die ideeën. Ja, mooi is dus dat, die relatie is hartstikke goed en ik ben hartstikke fan. Ik sprak Paul laatst en vond ik ontzettend grappig. Vond ik een enorm compliment. Paul die geeft gitaarles, nog 1 dag in de week of zo. Die zegt, ja, ondertussen komt er jongetjes bij me en die wil het nummers van Bukkers leren. Dus hij zegt, ik ben nu de nummers van Bukkers aan het instuderen, zodat ik dat weer aan mijn leerlingen kan. Ik zeg, dat is toch wel de omgekeerde wereld. Ik zeg, want vroeger was ik de gitaarsolos van Paul Kemper aan het instuderen en nu studeert Paul Kemper mijn gitaarsolos in. Dat vond ik echt een wat mooi. Ongelooflijk leuk compliment. Dus de band met alle leden van Normaal is hartstikke goed. Dat is heel tof. Alleen met opa Benny, die is bij die stuurs. Nou ja, doe maar. Het zal de leeftijd wel weg, hè? Maar denk je niet dat het boerenrock, waar je daar niet gerne zo neumt, rock en lol met zo te nemen, dat is wel een instituut op zich, zeg maar. Maar door boeten aan genres is er weinig in het Neder-Saxisch te krijgen. Denk je dat er nog iets in te halen valt? Ik ben zelf een grote reggae-fan bijvoorbeeld, dus... Nou ja, kijk, Wieler doet... wat ook een kenmerk van de boerenrock is inderdaad de 3 akkoorden rock'n'roll. Ja. En een typische slagje. Nou, wie heeft de laatste plaat
zit dat slagje er gelukkig nog maar 2 keer in of zo. En dat doen we niet bewust, maar we willen direct de grenzen van het genre, vooruit niet bij wil doen, maar goed, wie rekt de grenzen wel op. En wie maakt ook, ik vind ondertussen dat ook popmuziek maakt, zoals onze laatste single Cold Blood. Als er dan al zoiets besteedt als boerenrock, heeft Cold Blood helemaal niks met boerenrock te maken. Dus het blik, je kunt prima een ballad met violen en alles in de kast trokken. Kan prima naar de saxes, kan hartstikke mooi. En je kunt popmuziek zoals Duitse Grens is gewoon echt een popliedje. Gewoon een Radio 2 popliedje. En dan had een nummer van Suzanne Vree kunnen we hebben, bij wie zo'n dat kan prima in de saxes. Dus ik vind een reggae nummer in de saxes geen enkel probleem. We zijn bezig met het maken van nieuw werk. En we hebben natuurlijk in het begin elk jaar moest er een nieuwe plaat komen. We hadden een hele hoop geldingsdrang en we moesten nieuw werk hebben. Want we wilden met eigen werk op eigen been kunnen staan. Dus dan kun je een groot repertoire opbouwen. Maar we hebben ondertussen 6 platen, een keer 10 nummers. We hebben een stuk of 60 nummers. Dus het is nu zelfs zo, als ik een setlist moet maken, dan moet ik schrappen in plaats van harken. Dus de noodzaak om nu weer direct volgend jaar 12 nieuwe nummers op de program, daar komt die eerste niet zozeer. En wie heeft een hoop nummers in verschillende genres. OOO bijvoorbeeld is eigenlijk een soort van reggae nummer aan. Dat heeft een behoorlijke reggae inslag. Maar wie bent nu dus bezig met het maken van uw werk. En dan is echt een van de criteria is van wie zoekt nou iets wat je nog niet hebt. Kijk, een liedje in A, 140 bpm met een 145 schema, daar helpt dan een hoop van. Ja. Dus dat is heel leuk als iemand zo'n nummer schrijft, maar dat is niet iets waar direct op zoek bent. Maar als nu iemand komt met Erik stuurde gisteren een ruw idee, hij zegt, en ik wil een soort van Rammstein-achtige productie bij. Dan word ik heel enthousiast van. Dan denk ik, dat is mooi, dat is iets wat je nog niet hebt. En dat zal in een set heel mooi kunnen, als afwisseling kan dat heel tof in de set en wel zoiets. Dus ja, ik hoop jongens die begint met in het Neder-Saxisch te zingen, die zit heel erg in het boerenrock spectrum. Ja. En we willen proberen juist ook heel erg door buiten te kijken of er nog want er valt nog van alles te beleven. Ja. En wat ik zo tof vind aan bijvoorbeeld de Stones, die maken in 1977 of 78 kwamen ze met Miss You. Wat eigenlijk gewoon echt een disco nummer is. Maar ook echt een Rolling Stones nummer. Dat vind ik zo goed aan de Stones. Die gaat 40 jaar met, maar die maakt muziek van de Diet en maar blijft de Rolling Stones. Ja. Maar als je de Miss You hoort, dan zeg je, ja, dat is ontegenzeggelijk de Stones. Dan hoor je alles druipt eraf, dat is de Stones. Maar het is ook echt een disco nummer. Ja, dat is natuurlijk wat die kenmerken de stemmen van maar ook het drumwerk en ook alles. Maar toch is het, nou, dat vind ik heel cool aan de Stones. En wat het natuurlijk is, Benny Jolink, die dan de grondlegger is van de boerenrock, tussen aanhalingstekens, die luisteren naar Fats Domino, naar de Stones, Merle Haggard, Elvis, Fats Domino, die noem ik al. Die luisteren graag naar country. Een hele, dat was een hippie, hele jaren 60, heel bewust met hem, participerend en wel. En Ferdy Olije was luisteren naar Jimi Hendrix en zo, dat kun je allemaal, en Eric Clapton en zo. Dat is een heel breed spectrum waar ze naar geluisterd hebben. En door hebben ze in een soort van trechtertje is er iets uitgekomen in al hun onkunde. En dat bedoel ik niet denigreren, want dat zegt ze zelf ook. Je hebt een heel breed spectrum, maar er is een soort van bepaalde onkunde in. Jan Manschot was natuurlijk niet de allerbeste drummer van Nederland. Maar door hebben ze dus de sound van normaal uitgedistilleerd. Ja. En dat is een heel eigen sound geworden. Dat is hartstikke cool. Dat is heel mooi. Vooral die eerste platen, dat heeft een soort van eigenheid. Dat vind ik echt helemaal te gek. Als een hele hoop nieuwe bandjes doet, die luisteren dan normaal. En die weet dat kopiëren. En die filtert ze weer hun dingetje uit. Maar dan wordt het op een gegeven moment natuurlijk heel smal. Ja, precies. En dan luistert heel breed. Erik die vindt David Bowie bijvoorbeeld prachtig. Ja, ik vind er niks aan, maar hij vindt dat heel mooi. Maar dat heeft niks met boerenrock te maken. Wel. Ik vind ZZ Top heel erg cool. Lubbers die komt af en toe met dingen aan uit de jaren 80 waar je in eerste instantie denkt van wat is dit voor afgrijzelijke synthesizer muziek. Maar het dan gewoon op leren denk ik, ja, dat is eigenlijk een knettergoed nummer, wat zit het mooi in elkaar wel. Ja. En dat maakt hij direct niet, het is niet het eerste wat ik doe op een gitaar. Sterker nog, ik verzin de meeste nummers in de auto zonder instrumenten. Je begint met tekst? Tekst of een zanglijn. Erik ook heeft 1 akoestische gitaar van zijn dochter bij u staan. Daar kun je eigenlijk helemaal niks mee. Als een akkoord op spelen. Hij zegt, dat doe ik expres. Schreef ik alle nummers op die gitaar. Maar dan weet ik zeker dat ik niet verzand in een coole lick. Want het is wel. Een nummer een lick hem bouwt. Zo, dat klinkt cool. Ja. Nou, nu nog een couplet en een refrein. Dat is wel... Klaar,
Ik vind het andersom. Ik bedoel, ik wil een goede tekst hebben. Een goede zanglijn, een goede melodielijn, een goede tekst. En de gitaarpartij en de drumpartij, die verzin ik op het moment. Dat vind ik niet zo belangrijk. Ja. Gitaar is midvulling, hè. Als productioneel kijkt, de gitaar is totaal ondergeschikt aan de zang en de drums. Ja, ik verhelp mijn eigen vak. Want gitaar is zo verschrikkelijk onbelangrijk in de mix. Ja, nee, maar dan echt een druk. Het moet baten, zeg ze dan. Ja, maar dat is drums en zang. Als de drums er goed afsteekt en je hebt een goede zanglijn en goed meezingen. En leuk met wat te lachen hebben. Is dat ook een ding waar je metneemt of niet? Kan. Of die in ieder geval iets te vertellen hebt. Ja, maar bijvoorbeeld bij normaal bepaalde nummers die vertelt gewoon een verhaaltje eigenlijk. Ja, maar ik bedoel, ik ben maar een eenvoudige boerenlul en daar schaam ik me niet voor. Dit is precies nu nog, maar wat toen het Neder-Saxische taalgebied... Gewoon een beetje dat hele volksstand achter ging staan. Ja. Dat was precies het gevoel. Ja, ik ben maar een eenvoudige boerenlul, maar verdomme, ik schaam me er niet voor. Mm-hmm. Nu is het verdomme als ik jou overloop. Dat precies, ik snap dat iedereen erachter ging staan. Dat is een geniale kreet. Ja. Supergoed, hartstikke mooi. Daarom is normaal ook zo succesvol, want er zat een boodschap in. Later hebben we natuurlijk allemaal wel gezapig en zo. Denk je niet dat het juist het offsetten, dat de duurslag heeft gegeven? Ja, en dat is iets van 40 jaar geleden. Maar nooit ook wat. Dat hoef je nu niet meer af te zetten. Nee. Dat is niet meer nodig. Misschien moet je offsetten juist wie het ding dat het hele rock gebeuren. Ja, want ik vind altijd waar met dialectbands, Neder-Saxische bands, het is altijd rockachtig. Ik bedoel, je hebt in Groningen volgens mij wat Aans, die maakt hip-hop in het plat. Ja, vind ik heel cool. Je hebt ook Swender, die maakt gewoon popmuziek. Ja. Gewoon. Hartstikke cool. En Jan Henk de Groot. En heeft wat meer volkachtige muziek. Ja, dat kan prima. Maar dat offzetten tegen de Randstad, dat vind ik niet nodig. Maar het is wel, ik denk dat het nog wel nodig is dat mensen stoppen met zich te schamen voor hun taal en te schamen voor hun accent. Ja. Dat is trouwens ook een groot deel van is mooi, wie praat mooi in een rundie. Dat is wel een groot deel van het curriculum. Attitudeverandering. Mensen zich niet hoeven te schamen voor hun. Brabant schaamt zich ook niet voor zijn zachte G. Nee. En dan werd ons vanuit het Hilversumse opgelegd dat we ons met schamen voor onze taal en onze dialect. Ik ben al gewoon een domme boer. Ik wil nog gewoon ondertiteld terwijl het niet nodig is. Ja, het is ook en een heel groot deel. mag best wel wat trots zijn op het gebied waar ze vandaan komt en de taal die ze spreekt. Ja, dat is ook een van de grootste drijfveren om dit allemaal op te zetten. Dat de podcast en veldspraak en al. Iedere dag probeer ik plat onder de neus te drukken. En dat is eigenlijk een beetje omdat ik kon onmiddellijk Engels. Ik kwam op de universiteit terecht. Nou, dan zit in Ierland hebben gewoond. Dus iedereen meende van, ik heb op Ierland. Toen had ik Hollands begonnen te kijken. En toen zei ze, Herman Vinkers. En, nou goed. Dat heb ik ook denk ik ongeveer 1 miljoen keer, weet je. En toen hij helemaal niet hoe het tweede kwam. Alles wat je zegt is per definitie heel grappig. Je praat precies als Herman Vinkers. Ja. Wat lollig. Ja. En dan vertel je bijvoorbeeld... Het is grappig, maar het is plat. Hoe oma in het ziekenhuis ligt of zoiets heel erg. Vertel je dan. En dan is dat opeens heel grappig. Ja, nou, precies. En daar probeer ik dus altijd ik zeg altijd onbekend maken onbemind. Ja. Dus hoe vaker hij het laat horen, hoe normaler het wordt. Ja. Dus daarom probeer ik leunen iedere dag plat onder de neus te drukken. Maar dat weet iedereen. En hoe meer hij eraan went, hoe normaler het wordt. En ik schreeuw gewoon iedereen in plat aan. Want je moet er, denk ik, gewoon één in mee. En misschien wel vaker meer met een voet op tafel houden. Ja, dit doet onze directeur van de IJsselacademie. Die komt van Ameland. En die doet de vergaderingen. Maar ook als de provincie... Vincent er ook bij. Ja. Als hij de provincie toe met spreken... Of hij toen beëerd werd als directeur... Hebben zien toespraken ook gewoon in het Amelands. Hield hem gewoon in het Amelands. En dat vol best. Wel prima. Maar we zijn allemaal talige wezens. Is niks, kan prima, is niks aan de hand. Ja. Nou, je verneemt het nog toch wel dat het een kentering cup. Want ook bij de BBC bijvoorbeeld. Eerst moest het allemaal BBC English weer. Maar hij nog hoort, alle aankondigingen wordt nu volgens mij een Schotse vrouwen dan. Of een Noord-Ierse vrouwen. Het maakt allemaal niks meer uit. Nee. Dus. Ja, daar vind ik dat er mag nog wel iets in veranderen. Als je een zachte G hebt, dan kun je
prima op de Nederlandse televisie blijkbaar. En hij Dijk van een Koch aan de Zaanse accent heeft, maakt het ook allemaal geen donder uit. Maar hij klinkt als een Groninger of een Twentenaar. Dan is het jongens, dat is toch niet de bedoeling. Nee, je moet duidelijk spreken. En ik heb het zelfs heel erg nog met hem, maar ik ben van 1977. Ik zat in 1997 op de Pabo. Is nog niet zo heel lang geleden. Mm-hmm. Pabo in Zwolle notabene, de katholiek Pabo in Zwolle. En die woont meer logopedie hebben. Ah, ik ben hetzelfde als mijn zuster. Ik heb sterk de indruk dat jullie meer logopedie wilt hebben omdat ik een accent heb. En dat hebben we ons eerst niet toegegeven, maar nog enig aandringen wel. En toen heb ik dat geweigerd. Ik zei gewoon niet op logopedie omdat ik een accent heb. Ik zei dat weiger. Heb ik heel vaak ook nagedacht, hè? Er is geen Neder-Saxische logopedie. Logopedie in Nederland is heel slim op bericht om goed Nederlands te leren. Ja, maar er is geen Neder-Saxische logopedie. Nee. Dus ik heb er wel zo na zitten denken om dat op te richten. Maar ja. Nou, dat is de volgende stap. Ja. Maar dat was toen nog heel erg van hij heeft van die boeren uit de polder, uit de Ens en zo, en Dronten. Die polderboeren. En die probeer ik allemaal zo. Ja, het is absoluut geen Nederlands wat jullie praten. Die heeft een accent van. Is er een beetje vreesachtig dan of zo? Ja, dat is een soort van meelmoesje. Hè? Iedereen in Nederland kan er vandaan, maar het is absoluut geen Hoge Haarlems. Die praat niet als Hamke Pijpers, zeg maar. Die kan namelijk heel mooi Nederlands praten. Dat vind ik echt. Ken je die? Nee. Hamke Pijpers is een presentatrice. Nou, volgens mij ik weet niet of het uit de tijd is, maar ze is niet meer zo vaak op televisie. Die praat mooi Nederlands. Dat is mooi. Ja, ABN, dat vind is niet. algemeen beschaafd Nederlands. Dat vind ik heel mooi. Ik wil dat ik dat kon. Nou, Sallands dat ik. Kun je op oefenen. Maar ik heb het daar. Ja. Nou, ik weet niet of je op kunt oefenen, maar die kan het heel mooi. Maar die polder praat ook geen Hoog Haarlems. En die lacht niet om mijn accent wel. Dat vind ik hartstikke stom. Ja. Maar die lui ook op school nooit gehad van, hé jongens, praat eens even Nederlands of zo. Dat wordt gewoon hoor je dan hem. Ja, ze heeft de volste recht. Ja, terwijl het ons altijd zeggen is van, ja, je moet wel die fatsoenlijk Nederlands praten. Als het gewoon, en dan praat ik gewoon met een Dijk van een accent, maar dan is het grammaticaal keurig Nederlands. Typ het maar uit. Ja, dan klopt het precies. Klopt het Nederlands, dus dan is er niks mis mee in mijn optiek. Ja, dat is toch altijd lastig. En dat is inderdaad ook de reden dat ik op een gegeven moment dacht van ja, ik kan wel proberen om zo goed mogelijk Nederlands te gaan spreken. Maar dat past ten eerste helemaal niet bij mij. En ten tweede moet jullie me aanpassen naar mij. Dus. Iemand denk ik nadenken over vanuit welke positie uit dat ja goed, het is natuurlijk roepen zeg maar. Vanuit een soort van underdog positie van dan krijg je daar een Calimero effect van wij zijn er ook nog. Ja. Je kunt het ook omdraaien. Dus, ik las ergens, dat vond ik hartstikke grappig, dat iedereen in het hele Neder-Saxische taalgebied heeft eeuwenlang geprobeerd zich aan te passen aan Holland. Er waren een aantal mensen die deden dat niet. Dat waren de industriëlen in Twente. Die preutten zo Twents als men enigszins kan. En de herenboeren in Groningen. Die bleven al die Groningen praten. Waarom? Die waren het niet nodig om zich te profileren met een taal. Maar die kon je al zien. Er zat al geld. Wie heeft er wat bereikt? Wie heeft status genoeg? Wie spreekt gewoon onze eigen taal? Want de status is er al. Die waren het niet nodig om hun status te volgen. Dus die bleven gewoon plat praten. Ja. Ik denk dat van u die, zonder de gereusbieden worden of arrogant, maar van u die gedachtegang zegt van niet van wij zijn er ook nog, maar gewoon. Een van de belangrijkste dingen. Dat is de zaak van de wereld. Is denk ik wildtrum. Dat is zo'n oude uitdrukking. Wildtrummen? Nou ja, tuurlijk wil het wel lummen. Wie redt er wel lummen? Ja, wie hebt hier als wouwnodig heb je riezen. Wie hebt een bakker, wie hebt een slager, wie hebt de boer die dit spul brengt. Wie hebt een dokter, wie kan ons redden. En je hebt een ander niet nodig. En als je dan gewoon met op hoe eigen wijze blijft kijken, dan moet dat volgens mij gewoon lukken. Maar er is ook niks mis met om aan te passen. Ik bedoel, als iemand goed verstaan, dat vind ik geen probleem. Ik bracht het natuurlijk net een beetje. Als ik in Amsterdam ergens ben en ik een kop koffie bestel, dan ga ik het echt niet in plat doen. Precies. Dat doe je toch in Engeland ook niet? Nee. Op vakantie gaat naar Brazilië, gaat ook niet in plat een kop koffie bestellen, maar dat kan ook niemand verstaan. Klopt. Onzin. Ja. Dat is hartstikke dom. Maar dat iedereen zich fusioneert of zo. Bij ons werkt iemand op de academie, die was bij een van een symposium met allemaal mensen van het Rijk en van de provincie, allemaal in de 50. Die kunnen allemaal Neder-Saxisch praten en ze praten de hele hand met elkaar Nederlands. Totdat de ene zei van, wat is eigenlijk raar dat allemaal Hollands tegen elkaar praten. We kunnen gewoon, dat is ook zo. En toen ging ze allemaal over in plaats. Maar er moet dus blijkbaar iemand moet het zeggen. Iemand moet ze erop wijzen van, dit is wat we hier aan doen, maar dat is eigenlijk verslagen debiel.
En dan pas is het... dat is ook zo. Gek. Ja. Gewoon onze eigen taal praten. Er is niks mis mee. En dat vind ik wel... dat is wel een dingetje. Ja, ik heb voor mij ook al een keer eerder in een andere podcast gezegd van... wie hebt hier in Twente... zingt ze altijd... Hollands aan het mut. En Neder-Saxisch als het kan. Maar wanneer als het kan... Dat weet niemand precies wanneer dat is. Dus heel vaak wordt er aangenomen dat het Hollands moet. Ja. Terwijl dat het veel breder kan als dat je meent. Ook in Limburg, in spraakgebied waar ze eigenlijk niks met plat te maken hebt, met Neder-Saxisch, zou je het prima kunnen, omdat die spraak zo kort bij elkaar linkt. Een van de dingen... Ik heb een keer, ik was in Aspel, het Moule Blues Festival, dat is ook heel diep in Groningen, toen bleef ik door slapen, die kennis van mij. En hoe later of het wordt plat of iedereen prut en maakt iemand niks uit. Nee. Een half krat bier afkomen. Prima verstaan. Ja. Hey, maar wild. Ik ben inderdaad een keer op een studentenfeest geweest in Nijmegen. En van alle contraien komen ze door. En op een gegeven moment stond ik te kuien toevallig met een Fries en een Limburger. Kun je wel zo beter hoe eigen dialect praten. Dat heb ik ook voorgesteld. Angstvallig Nederlands proberen. En zelfs in Brugge, ik was in Brugge een keer in de kroeg. En ik kun gewoon Neder-Saxisch praten, geen enkel probleem. En Brugs terug, geen punt. Ja. En vaker gaat het dan ook nog beter als dat je alleen maar staat nog te denken van wat zou ik nog eens zingen, maar of hoe zou ik het brengen. En met Den Vrees en de Limburger was het eerst inderdaad een beetje een aftasten, vooral Den Vrees en de Limburger, want die woonden het wietst op elkaar. Dus die hadden het meeste muiten met. Maar ja, inderdaad, hij een krat bier gegooid en dan wil dat best. Ja. Dus ja, ik denk dat het gewoon een wil-omslag moet komen. Leu met het wil. En als Leu er het nut niet van in ziet, dan gaat het volgens mij meer kan je nee, letterlijk. Ja. Dat klopt. En, dus ik wens je er veel succes met. Bedankt. En als je vragen hebt, daar weet je te vinden. Ik heb uw telefoonnummer, dan ben ik op. Dus ja, ik wens je veel willen nog met de muziek. Ja, bedankt. Ik wacht op de eerste reggae-plaat. Als je nog advies nodig zit, dan hoor ik het ook wel. Ja, wie zult het zien. Ja, dat is de echte rootsmuziek. Ja, dat is ook rootsmuziek, dat klopt. Nou, volgens mij zien we er wel. Nou, mooi zo. En dan zien we volgens mij een mooi man gangswijs. Heel goed. Dan geef het tegen. Aju. Aju. Laat het ook een pot komen.